en wat leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Madelon Vos en welkom bij een nieuwe aflevering van Madelon Praat. Ik praat je natuurlijk weer bij over macro-economie, cryptocurrencies en natuurlijk ook over technische analyse. Maar ik wil graag even beginnen met een ontzettend belangrijk onderwerp. Ik kreeg namelijk sinds een dag of twee, ja sinds gisteren, behoorlijk wat vragen over een nieuwsartikel wat door het FD gepubliceerd is, het Financieel Dagblad. Dat is het Financiële Dagblad van Nederland. En de vraag die mij gesteld werd was of hetgeen wat in het artikel besproken werd ook daadwerkelijk een dusdanig risico was. En ik refereer nu aan een stuk van Joost van Kluppenveld en de titel luidde iets als Bitcoin is dood. Dat is eigenlijk waar het op neerkwam. En hij refereert in het stuk heel duidelijk aan het feit dat hij heel weinig kennis heeft van Bitcoin. Dat hij nooit echt goed zijn onderzoek gedaan heeft. En vooral als hij met mensen over cryptocurrencies praat. Dat ze dan beginnen met dat het huidige systeem niet goed werkt. En nou ja, eigenlijk hetgeen wat ik altijd vertel. Maar hij heeft vast mijn video's niet bekeken. Gaan we niet vanuit. Maar hij refereert dan dus dat mensen hierover vertellen waar ik altijd over vertel. En dat ze daarna zeggen dat hij niet goed zijn onderzoek heeft gedaan. En daarna zeggen ze dat hij waarschijnlijk over 5 jaar hierop terug gaat kijken. En denkt, oh wat was ik dom. Maar goed, dat vertelt hij dus in zijn column. En op het einde schrijft hij. Kort een stukje over regulering. Hij zegt namelijk, overheden kunnen als ze willen de boel doodreguleren. En ik kreeg serieus een vraag of 6 via Facebook, Twitter, Instagram, Telegram. Van mensen die zeiden, Madelon, kan dit ook daadwerkelijk? Wat gebeurt er op het moment dat de regulering strakker wordt aangetrokken? Betekent het dan echt dat Bitcoin dan dood is? Nou, als ik heel eerlijk ben, een heel simpel antwoord op de vraag is nee. Dat komt omdat als dat had gekund, dan hadden ze dat al lang gedaan. En daarnaast is er nog iets anders, want een coin als Libra, dat benoemt Joost ook in zijn stuk. Een coin als Libra is heel makkelijk te reguleren, want je hebt 1 centraal punt die je kan aanspreken. Dus je kan zeggen, Mark Zuckerberg, kom hier, vertel in deze hearing wat jij met jouw coin wil bewerkstelligen en vooral ook met jouw wallet wil bewerkstelligen en leg het ons uit. En dat is ook meerdere malen gebeurd en op basis daarvan hebben de regulators ook gezegd, dit is iets waar we niet blij mee zijn, wat we niet in ons land willen. Dus op basis daarvan werd er heel duidelijk gezegd, dit gaan we niet doen. Maar bij Bitcoin is het heel lastig om een centraal aanspreekpunt te hebben. En als we kijken naar criminaliteit in Bitcoin en in blockchain eigenlijk is een algemeenheid, zien we dat de criminaliteit natuurlijk afneemt. Of althans de hoeveelheid criminele transacties niet zozeer op Bitcoin plaatsvinden, maar meer op Monero, meer op Zcash, op de anonieme coins. Want wat veel mensen niet weten, of althans wat veel columnisten die over cryptocurrency schrijven niet weten, is dat Bitcoin eigenlijk helemaal niet zo anoniem is als dat men denkt. Bitcoin is pseudoniem, dat betekent dus dat je een zekere vorm van anonimiteit hebt, maar je bent niet anoniem. Dit betekent dus dat alle transacties in het netwerk gewoon gevolgd kunnen worden. Als jij mij een transactie toebedeelt, dan kan ik kijken in welke wallet dat heeft gezeten, hoeveel geld daar langs is gegaan, hoeveel daarop heeft gezeten. Kijk, natuurlijk kun je allerlei verschillende adressen aanmaken, waardoor het heel lastig is om dat hele framework te traceren, maar je kan precies zien waar geld naartoe gegaan is. Dus eigenlijk kun je ook heel simpel zien op het moment dat je weet, bij punt A, bijvoorbeeld bij mij, is geld naar Bitonic gegaan. En Bitonic heeft daarna bitcoins vanuit hun wallet naar mij overgemaakt. Dan weten ze dus dat het daar begint en ik maak dat geld weer over naar iemand anders. Als diegene het weer verkoopt bij Bitonic, en dat is Piet Klaas, dan is dus de cirkel rond. Dan hebben ze een wallet gekoppeld aan Piet Klaas en een wallet gekoppeld aan mij. Zo simpel is het. Zo simpel zou je het kunnen zien. En dat is dus wat veel columnisten niet weten. Maar goed, Joost die gaf dus aan, Joost van Kluppenveld die het artikel geschreven heeft, die gaf dus aan dat het reguleren van een Bitcoin heel makkelijk zou moeten zijn. Nou, dat is dus niet zo. Bitcoin is wereldwijd, dus over de grenzen heen gaat het heel lastig om daar regulering op los te laten. Maar hier in Nederland is een voorstel gedaan omtrent een wet wat vanaf januari 2020 in zou gaan. Waarbij 20 januari 2020, als ik me niet vergis, waarbij registratieplicht voor cryptobedrijven plaatsvindt. En dat gaat dan met name om de custodian wallets. En wat zijn nou custodian wallets? Custodian wallets zijn bijvoorbeeld
wisselkantoren. En dan bedoel ik bijvoorbeeld BitMyMoney, waarbij je een wallet hebt die BitMyMoney voor je beheert. Of een exchange, bijvoorbeeld een Deribit, een Nederlandse partij. Of een Coinbase zou je ook kunnen noemen, dat is dan geen Nederlandse partij. Dit gaat dan voornamelijk om de Nederlandse partijen met custodian wallets. Dus waarbij er een kruising plaatsvindt bij het huidige systeem en het Bitcoin of het crypto systeem. Want dit geldt voor alle cryptocurrencies en niet alleen voor Bitcoin. Dus op het moment dat er geld overvloeit naar de cryptomarkt, dan wordt dat getrackt. Dan wordt er gekeken, wie is dit, waarom doet hij dit, waar komt zijn geld vandaan, is dat geld legit? Dat moet allemaal uitgezocht worden. Dat is eigenlijk heel slim dat ze dat zo doen. Want op het moment dat het geld weer uit het systeem staat, wordt het ook weer getrackt. En dan kunnen we dus een soort van spoor maken. En het allerslimste is dat deze dingen natuurlijk met elkaar gekoppeld kunnen worden. En dat je hierdoor op het moment dat ik geld over wil maken naar iemand met een custodian wallet, ook weer mezelf moet verifiëren. Dus stel ik wil vanuit mijn wallet op blockchain.info, wat een blockchain wallet is wat open source, of hoe noem je dat, wat open is. Dus dat betekent dat ik mijn eigen bank ben, dat ik mijn eigen private keys bewaar, dat er niemand anders is die over mijn coins beschikt. Maar als ik geld over wil maken naar mijn Coinbase wallet, of bijvoorbeeld naar mijn Deribit wallet, dan moet ik mezelf verifiëren. En dat is waar je een beetje een strijd krijgt tussen twee verschillende fronten. Hoe belangrijk is privacy voor jou? Hoe belangrijk vind jij dat er privacy is op het Bitcoin-netwerk? En daarnaast, iets wat Joost nog meer vergeet, is dat er bovenop het Bitcoin-netwerk een Lightning-netwerk wordt gebouwd. En middels dat Lightning-netwerk kun je allerlei kleine transacties doen, of zelfs grote transacties als je dat zou willen. En die transacties die zorgen er dus voor dat het helemaal niet zo makkelijk te vinden is. Dus op het moment dat ik een transactie doe op het Lightning-netwerk, kost het niks, gaat het heel snel, of kost het bijna niks, gaat heel snel en het wordt niet aan de blockchain toegevoegd. Dus dat betekent dat al die payment channels die opengemaakt of die met elkaar verbonden zijn, dat dat eigenlijk een zekere vorm van extra privacy en een extra laag van anonimiteit bovenop de Bitcoin blockchain zet. En dit zijn allemaal dingen, als je je niet verdiept in Bitcoin, dan snap je dat niet. En op het moment dat je zoiets leest, dan denk je, oh shit, wat is dit? Wat moet ik hiermee? Waarom schrijft iemand dit? Help! En ik snap het ook wel, als ik heel eerlijk ben. Want, heel erg kort gezegd, betekent het dus, Joost, je hebt in zekere zin gelijk, maar pas op wat je zegt, want het klopt niet allemaal. Het is niet zo dat Bitcoin doodgereguleerd wordt. Het is niet zo dat cryptocurrencies doodgereguleerd worden. En er zijn allerlei van tal van toepassingen en lagen waarbij het alsnog, waarbij Bitcoin nog steeds bruikbaar is. Ook al ben je niet anoniem meer. En voor de een is dat fijn, voor de ander niet. Maar dat betekent niet de dood van een munt. Goed. Wat mij wel opvalt is dat telkens als in de geschiedenis Bitcoin doodverklaard wordt, dan zitten we rond een soort van bodem. Cryptocurrencies maken telkens een cycle en Bitcoin heeft die al 3 keer doorgemaakt waarbij je een bodem hebt, een top, een terugval die iets hoger ligt dan die bodem, weer omhoog, een top, terugval die weer iets hoger ligt dan die bodem. En telkens rond die bodem en vlak voor die start van die nieuwe rally zien we dat Bitcoin heel vaak dood wordt verklaard. En dat zit me eigenlijk wel aan het denken, want nu op dit moment wordt Bitcoin weer doodverklaard. En ik moet wel zeggen, de koers is zo ontzettend hoog. Als je mij 2 jaar geleden had verteld dat de koers nu rond de $9000 zou staan, dan had ik gezegd, wow, dat is echt vet hoog. En toch is het sentiment vet shit, want je merkt om je heen helemaal niemand die blij is. Iedereen zegt, nou, het wordt niks meer met die Bitcoin. Ja, het is allemaal gewoon net niet en het gaat zo sloom en ja, het kan ook nog wel een jaar zo duren. Misschien wel 1,5 jaar, misschien wel 2 jaar. Maar het sentiment is echt nog nooit zo slecht geweest terwijl een koers zo hoog stond. En dat geeft mij een best wel positief signaal, om heel eerlijk te zijn. En toevallig was het zo dat deze week heel veel negatief nieuws was. En ik ga nu ondertussen even mijn laptop pakken en even naar de Telegraaf. Want ik las net een artikel op de Telegraaf, dacht ik. Even kijken. Animo voor digitale munt brokkelt weer af. Dat was gewoon de kop die vandaag in de Telegraaf stond. En hier wordt gewoon duidelijk uitgelegd dat de koers langzaamaan naar beneden loopt. Dat klopt ook gewoon. En dat dus het animo steeds minder wordt.
Ja, er zijn op dit moment meer verkopers, of althans grotere verkochte posities dan aangekochte posities. En ja, dat gebeurt. Het is vraag en aanbod. Zo werkt de markt nou eenmaal. En daarnaast, naast het bericht van de Telegraaf, was er nog meer. Want afgelopen week was er ook behoorlijk wat nieuws op RTL Z. En dat vond ik nog wel interessant. We zagen, even kijken, wie was het ook weer? Teunis Broosens voorbij komen en Arthur Stolk van Iconic. Teunis Broosens van ING. En eigenlijk werd zowel in het ene interview van Arthur Stolk van Iconic, die zelf een cryptobedrijf runt, of althans een fonds runt, in zijn interview werd heel duidelijk gezegd, ja, Bitcoin is speculeren, bla bla bla, je kan er geld mee verdienen, oké, leuk en aardig. En ook Teunis Broosens zei, ik zou niet voor de lange termijn mijn geld erin stoppen. Dus door de mainstream media, ik probeer nu te zeggen, door de mainstream media word je compleet beïnvloed. Ze proberen je aan alle kanten op te trekken. Het FD, de Telegraaf, de RTLZ, ja, je ziet het overal. En dit is heel erg kenmerkend voor een markt waarin we ons nu bevinden. Dit is echt de fase van, nou ja, weet je, die bitcoins, laat maar zitten en dit is wat de gewone consument denkt. Maar laat dit je aan het denken zetten. Denk hierover na. Dit is heel belangrijk om ook in je proces, in jouw cycle, in jouw denkproces, in jouw handelsproces, je handelspsychologie, om dit mee te nemen. Omdat dit gewoon een cruciaal moment is. Maar goed, dat gezegd hebbende, dat gaat over het onderwerp wat ik deze week dus, of wat ik gisteren zelfs voorbij zag komen, waar ik veel vragen over kreeg. Er was nog een onderwerp wat 2 dagen geleden best wel booming was. En dat ging over het feit dat de FBI iets gezegd zou hebben. En ik heb hier vanochtend toevallig een column over geschreven op ix.nl. En die column ging over een vraag die Mitt Romney stelde, oud-presidentskandidaat is dat. En dat was een hoorzitting. En hij was in gesprek met de FBI. En vorige week kwamen die berichten naar buiten. En de directeur van de FBI werd de vraag voorgelegd of cryptocurrencies het werk moeilijker maakten. Ja, en ik pak mijn laptop er eventjes bij. Dus ik zal even voorlezen wat Mitt Romney voorlegde aan de directeur van de FBI. Hij zei dit. Ik zit niet in de bankencommissie en ik heb geen flauw benul van hoe cryptocurrencies werken. En daarna zegt hij, ik zou denken dat het moeilijker is om je werk uit te voeren als we het geld niet kunnen volgen. Omdat het geld voor ons verborgen is. En ik vraag me dan ook af of opsporings- en handhavingsautoriteiten in ons land wel iets kunnen met cryptocurrencies. Dus hij zegt eigenlijk, cryptocurrencies zijn compleet verborgen. En omdat je cryptocurrencies niet kan traceren, denk ik dat het werk voor de FBI moeilijker is. Nou, je merkt hieruit wel dat Mitt Romney totaal geen idee heeft hoe cryptocurrencies werken, dat de blockchain gewoon open is, dat je alles kan volgen, maar oké. En meneer Ray, de directeur van de FBI, die kwam met het volgende antwoord. Hij zei namelijk, voor ons is cryptocurrencies een belangrijk issue. En we kunnen vrij gemakkelijk extrapoleren dat het probleem alleen maar groter zal gaan worden. Of cryptocurrencies nu wel of niet het onderwerp moeten zijn van enige regulering, kan ik moeilijker beoordelen. Heel vaag antwoord. Hij zegt dus eigenlijk dat cryptocurrencies een groter wordend probleem zijn. Maar in hoeverre ze hierop moeten ingrijpen, hij heeft eigenlijk helemaal geen idee. Dat is dus wat hij zegt. Hij begrijpt hierbij niet echt precies hoe de vork in de steel zit, maar oké. Hij zegt dus heel duidelijk, dit is een ding. En wat me opvalt is dat na deze uitspraak, nadat dit online kwam, want het is al een poosje geleden, dit gesprek is al een poosje geleden plaatsgevonden, maar het werd heel erg opgeblazen door de media. En wat me dus opviel was dat daarna de koers ineens omlaag ging. En toen kregen we allerlei cryptomedia die schreeuwden, ja, doordat de FBI heeft gereageerd, gaat de koers van Bitcoin ineens fors omlaag. Nou, dat is niet het geval. We zaten namelijk gewoon in een hele mooie driehoek. En ik zal je straks laten zien hoe die eruit ziet. Daar heeft de FBI helemaal niks mee te maken. Want dit was echt gewoon een hele loze uitspraak. Die hele uitspraak sloeg eigenlijk nergens op. Dus voordat je dingen leest als de FBI heeft deze neergang veroorzaakt,
kijk eventjes wat er precies gezegd is. Ik heb er dus een stuk over geschreven. Mocht je het interessant vinden, kijk dan even op ix.nl/crypto. Daar vind je het artikel. Dit is overigens niet gesponsord, alleen voor de mensen die het leuk vinden. En er zit trouwens ook een stukje technische analyse bij. Dus mocht je dat leuk vinden, check die dan ook even. En ik heb nog één ander nieuwtje. En dat was een tweet die ik vandaag voorbij zag komen van Bart van Maarseveen. En hij weet ontzettend veel over crypto. En ook over het monetair systeem. En houdt alles in de gaten, omtrent het geldsysteem, et cetera, et cetera. Is een echte Komodo-kenner. Dit is nu geen marketingpraatje voor Bart van Maarseveen. Maar goed, ik wilde heel even zijn tweet erbij halen. Want hij twitterde iets over Benoît Cureux, als ik het goed zeg. Meneer Cureux, die zit in de board van de ECB. De European Central Bank. En hij stapt over, of althans wordt member of head of the group, wordt hij zelfs genoemd, zie ik hier staan, bij een hub wat is opgericht door de BIS, de Bank of Institutional Settlements. En de BIS is de bank der centrale banken. Dat is de grootste bank en die stuurt eigenlijk alle centrale banken aan. Die houdt een beetje toezicht over alles. En er is dus in juni afgelopen jaar een hub opgericht. En het blijkt niet heel erg duidelijk uit dit bericht, want hier staat heel duidelijk, ik ga het je voorlezen. Technology-driven innovation is a driving change in many fields and can bring great benefits for anyone who makes and receives payments. En zij willen dus de technologie achter banking stimuleren. Dat is waar die hub voor is opgericht. En dat was op 31 juni afgelopen jaar volgens mij. En die hub die heeft ook wat te maken met een central bank digital currency, zoals dat wordt genoemd. En het schemert hier niet helemaal in door, maar ik heb het idee dat meneer Cureux vanuit de ECB richting de BIS gestuurd is en dat daartegen gezegd is, ga eens kijken of je wat met die central bank digital currency kan. En vanuit daar gaan we verder hierop voortborduren. Dus meneer Cureux wordt nu vanuit de Europese Centrale Bank die kant op gestuurd van ga lekker experimenteren. Dus ga eens kijken wat we met die central bank digital currency kunnen. En dat blijkt dus totaal niet uit het bericht, maar dat is wel wat voor idee ik heb. En helemaal naar aanleiding van Libra, alle centrale banken zijn op hun achtste poten. We zien het steeds meer. Afgelopen week vertelde ik dat toevallig, volgens mij was het tijdens mijn TA-speech. Het gaat gewoon niet zo goed met de Nederlandse economie. Of althans, de winsten nemen af. Dus ze zijn aan het krimpen, aan het slinken. En ze voelen gewoon de druk. Dat is eigenlijk waar het op neerkomt. En ik ga er nu niet een heel macro praatje van maken, maar houd deze hub even in de gaten. Dit is dus de hub van de BIS, van de Bank of Institutional Settlements. En kijk eventjes wat Benoît Cureux de komende periode allemaal nog gaat uitspoken. En wat hij vooral zegt, vooral de statements die hij maakt. Het is heel belangrijk om dat te blijven volgen. Want dit waren echt de belangrijkste nieuwtjes deze week. Of dan de dingen die ik het belangrijkst vond. Waarvan ik denk, dit is iets wat we in de gaten moeten houden. Nog even één ding. Afgelopen week was het zo dat de koers van goud en zilver enorm omlaag schoot. We zagen Bitcoin ook wat neerwaarts lopen. En ik heb je een week of drie geleden, denk ik, verteld dat die koersen een beetje met elkaar samenlopen. Dus die koersen die zijn heel opvallend. Ze lijken gewoon ontzettend erg op elkaar. En ik zal ze je straks even laten zien op de grafiek in hoeverre die koersen hetzelfde doen. En het lijkt er steeds meer op dat Bitcoin een beetje dezelfde dingen aan het doen is als goud en zilver. Of goud en zilver dezelfde dingen aan het doen zijn als Bitcoin. En daarmee heb ik in mijn hoofd het woord store of value. En ik vraag me af in hoeverre deze zich tot elkaar verhouden. Ik ga er komende week ook eventjes wat meer onderzoek naar doen. Maar het lijkt me leuk om dat nu ook eventjes in de technische analyse te laten zien. Om te laten zien hoe erg goud en zilver op Bitcoin lijkt. En vind je dit nou een leuke video? Vergeet dan niet om je duimpje omhoog te doen. Ik ga deze week iets minder lang kletsen dan dat je normaal van mij gewend bent. En deze week staat er alweer gewoon een nieuwe TA-video voor je klaar. Aanstaande donderdag kan je die terugvinden op mijn kanaal. Donderdagavond gaat die online. En vind je het nou leuk om in de tussentijd meer te horen? Zorg dan dat je mijn Engelse kanaal ook eventjes volgt. En je kan deze vinden onder de naam Digital Economy. Dus vind je het nou leuk om me in de tussentijd te blijven volgen? Doe dat dan vooral. Vergeet niet om je duimpje omhoog te doen en te abonneren op mijn kanaal. Dat kan op deze knop. Klik ook op het belletje en dan krijg je notificatie als er weer een nieuwe video voor je klaar staat. En ik hoop je natuurlijk donderdag weer terug te zien bij een nieuwe TA-video. En anders zie ik je volgende week maandag bij een nieuwe macro-update. En nu gaan we snel door naar de TA. Tot dan. Doei doei.
Yes, het is weer zover. We gaan weer even beginnen met een ontzettend leuke technische analyse. Mocht je nou gisteren mijn TA al hebben gezien, het staat er vandaag bijna allemaal weer anders voor. Gisteren zei ik nog, de koers van Bitcoin stijgt een beetje en alle andere altcoins stijgen harder. Nou, opvallend is dat Bitcoin nu harder daalt en dat alle altcoins net even iets minder hard dalen. Je kan het dus mooi in dollarkoers zien dat dus Bitcoin het hardste daalt. En als je dan eventjes de Bitcoin koers pakt, dan zie je dus dat Ether, XRP, eigenlijk doet alles het beter dan EOS. EOS is het enige die harder daalt. Dus als je nu zoveel mogelijk cryptocurrencies wilde verzamelen, dan had je beter in altcoins kunnen zitten. Had je zoveel mogelijk dollars kunnen verzamelen, dan had je dus beter in dollars kunnen zitten. Maar goed, dat is allemaal achteraf. We zien trouwens dat Stellar het als enige wel behoorlijk goed doet, zie ik nu. Dat was me eventjes niet opgevallen. Die stijgt gewoon 1% of 6%. Die heeft ook een totaal andere grafiek dan de rest eigenlijk. Dus dat ziet er heel interessant uit. Maar goed, even terug naar Bitcoin. We zien dat het eigenlijk het hele veld best wel rood is. Alleen Stellar die doet het dus best wel oké. En kijkend naar dit lijstje klopt het ook wel. Hè? Want gisteren zagen we dat alles behoorlijk hard steeg. Vandaag daalt alles weer. Nou, het sluit ook alweer aan op alle nieuwsberichten die we vandaag om onze oren kregen. En alle nieuwsberichten die er gisteren zijn geweest. Die koers is weer lekker omlaag gepraat. Het sentiment is weer lekker omlaag. Dus dat belooft wat voor de grafiek. En die pak ik er dan nu mooi eventjes bij. Ik heb hier mooi nog eventjes de witte achtergrond staan. Omdat ik vanochtend was het een column geschreven heb voor IEX. En dan is een witte achtergrond wel zo fijn. Dus ik probeer even wat af te wisselen tussen wit en zwart. Excuseer. Maar we zien er dus de mooie witte achtergrond. En wat heel duidelijk is, mocht je nou nieuw zijn op mijn kanaal en nog niet eerder een TA-video van hebben gezien. Hier zien we een opwaartse trend en daarna is de Bitcoin-koers in een neerwaartse trend geschoten. En nu zitten we eigenlijk in een iets minder strak neerwaartse trendkanaal. Waarbij hier een soort van uitbraak eigenlijk plaats moet vinden. Maar het volume is gewoon te laag. We moeten echt een mooie uitschieter zien zoals hier. En dan boven deze zwarte lijn. Dan kunnen we weer up richting de 12k ongeveer. Maar dat zie ik nu nog niet. En het zou me dan ook niet vreemd lijken als we deze donkerblauwe lijn weer terug zullen gaan testen. Wat je hier ook hebt gezien. Hier heb je ook twee keer een terugtest gezien. Hier hebben we twee keer een test gezien. Hier hebben we een test gezien en die zakte er doorheen. Hebben we hem hier weer teruggetest. Nou, het zou niet raar zijn als we nu hier die kant nog een keertje testen. Dus dan is er ook geen man overboord. Wel verwacht ik niet dat we keihard door deze zwarte lijn heen zakken. Tenzij het volume meegaat. Maar vooralsnog lijkt het er niet op. We zien hele kleine candles op dit moment. Pas wanneer grote candles in beeld komen. Dus met hoge volumes. Die met hoge volumes gepaard gaan. Dan kunnen we echt een keiharde spike verwachten. Maar op dit moment zou een langzame weg, stel we trekken deze lijn even door, zou een langzame weg richting die $7,500 niet heel vreemd zijn. Nog steeds niet opwaarts uitgebroken. Dat is heel jammer. En ik wil je toch even wat laten zien, want ik had het net over zilver en goud. En die heb ik toevallig in mijn Engelse video er laatst ook bij gepakt. Dat is wel heel leuk om te zien. Oh nee, het was een Nederlandse video, sorry. Dat is wel heel leuk om te zien. Oh, dat ging even mis. Kijk. Ik pak de Bitcoin koers even, dan kun je het in één keer zien. Hier zien we dus opwaartse trend, neerwaartse trend, uitbraakje, terugtest. En nu pakken we zilver er even bij. Nog een keer. Moet je wel meedraaien. Opwaartse trend, neerwaartse trend, uitbraak, terugtest. En hier zitten we nu, op dit niveau hebben we nu een test. En deze kan je eigenlijk nog één tikkie lager pakken. Hier ook. Kijk, want hier heb je mooi net het blokje mee. En hier heb je mooi net een doji ertussenin. Doji star is dit. En zo heet die candle. Candlestick patroon. En ik wil voor de gein even inzoomen. Ik ben nu gewoon heel nieuwsgierig wat zilver doet. Kijk, die ploft precies binnen deze lijn. Nou, prachtig is dat. Precies hier. Kijk, als je dit zo ziet, dan kun je hem nog iets hoger tekenen. En zie je hier dat je hier een hele kleine doji weer hebt. Nou, dit is gewoon magnifiek. Dit is precies volgens het boekje eigenlijk. 4 uur, nog even één keer weer. En dan zie je dus ook dat de RSI heel laag zit. En dat hier wel ergens een bodemformatie moet komen. Wat wel grappig is, is dat ik trouwens zie dat we hier nog onderdoor gezakt zijn. En dit is nu een punt, die heb ik niet getekend, zie ik. Maar dit is een cruciale lijn. Hier ligt die. Net als dat we hier ook een cruciale... Oh, dat was even een foutje. Hier een cruciale lijn hebben. Maar hier zie je gewoon
1, 2, 3, 4, 5 keer een raakvlak. Nou, hier bijna. En nu zitten we dus op dit niveau ongeveer. En als hij hier beneden uitknalt, dan moet dat echt met hoog volume gaan. Nu zie je wel dat dit volume er heel anders uitziet dan dat van Bitcoin. Dat komt dus omdat er veel meer grote bedrijven in zitten. En omdat je in de nacht... is de beurs gewoon gesloten. En ik pak nu goud er nog eventjes bij. Oh, en die moet ik even in het zwart tekenen. Want dat heb ik dus al een keer eerder getekend. Pak ik even een black team. Dan zie je iets heel moois. Dit was een mooi patroon wat in een driehoek uitmondde. En het ziet er nu een beetje raar uit, moet ik zeggen. Maar we zagen dus eigenlijk dat deze driehoek hier samenkwam met nog een andere lijn. Deze kan ik misschien beter even weghalen. Dat was meer een beetje voor de beeldvorming. En we zien nu dat goud eigenlijk dit niveau gaat opzoeken. Eerst misschien dit niveau, deze hier. En dan later misschien dit niveau. Dat is waar ongeveer steun komt. De RSI zit heel laag, dus die kan weer gaan draaien. Maar wat je dus ook duidelijk bij goud ziet, is die uptrend, neerwaarts trend, uitbraak. Hier ging die zelfs terug het kanaal in. En dan pak ik nu Bitcoin eventjes weer. En dan ga je hetzelfde weer zien. Uptrend, neerwaartse trend, uitbraak, weer terug het kanaal in, semi terug het kanaal in. En bij zilver dus precies hetzelfde. En dat is wel heel erg interessant hoor, dat het zo erg op elkaar lijkt. Ik pak witte thema er eventjes weer bij. Ja, en dit is toch wel prachtig. We hebben net eventjes de daggrafiek erbij gepakt. Ik snap niet helemaal waarom dit ding nou zo raar meeloopt, maar het zal wel even aan trading view liggen waarschijnlijk. Wat we hier zien is een uitbraak van een driehoekpatroon, driehoekformatie. Dit is een symmetrical triangle. Die is neerwaarts uitgebroken, heeft precies het target point geraakt. Want je kan de klap- en flapregel toepassen. Dus wat je dan doet is ctrl-c, ctrl-v. Die plak je bij het uitbraakpunt. Die trek je dus van het uitbraakpunt af. En dan kom je hier en wij zien hier nu een dubbele test. Het was ook wat ik eerder heb gezegd. Volgens mij heb ik het gisteren zelfs verteld. Een dubbele test van dit niveau. En vanuit hier konden we dus weer langzaam een tikkie omhoog. Nu verwacht ik niet dat we veel hoger gaan dan $9000. Maar we zitten een beetje hier zo in een soort van raar patroontje. Het volume is mega laag. Het doet vrijwel niks. Het is gewoon ontzettend, ontzettend saai op dit moment. En ik vind het heel lastig om nu een inschatting te maken waar we nu, welke kant we nu op gaan. Ik kan nog even voor de gein hier een lijntje overheen trekken, maar dit is ook niet heel sterk. Hier kan de koers zo weer uit. Maar wat wel duidelijk is, is dat dit nu een mooie supportlijn is. En even afwachten of we nu hier afketsen weer richting die 9K. Ik zal voor de gein nog even de uursgrafiek erbij pakken of we hier wat mee kunnen. Nou, we zien dus precies gehit. Nu weer omhoog, maar hier ligt ook een sterke weerstandslijn op de korte termijn dan als je echt richting de daghandel gaat. Dus voor nu is het echt afwachten geblazen als je wat meer lange termijn bent. Ik zie wel dat we aan deze onderste lijn hier een soort van... Kijk, of kunnen we daar een parallel lopende... Ja, we kunnen daar een parallel lopende lijn mee inpakken. Dus nu is even de vraag, hoe hoog gaat die? Nou, 9000 is een beetje zijn max op dit moment. En dit is een belangrijke weerstand, 8870 op de korte termijn. Dus het is nu heel erg saai. En ik hoop dat er snel weer wat gebeurt. Dat er snel wat reuring in komt. Of het nou omhoog is of omlaag. Kom maar op met die koersschommelingen. En voor nu is het even afwachten wat er de komende periode gaat gebeuren. Ik hou het nou letterlijk in de gaten. En ben je nou ontzettend benieuwd wat de koers gaat doen? En maakt het je niet uit of ik in het Nederlands of in het Engels klets? Dan zou ik je vooral even aanraden om aanstaande donderdag in het Nederlands de video even te checken. Want dan is er weer een nieuwe TA-video. En aanstaande vrijdag heb ik gewoon weer een nieuwe Engelse TA-video voor je klaarstaan. Dus vind je dat nou leuk? Check dan de video vrijdag ook eventjes. Dat is superleuk. En anders, mocht je nou helemaal geen TA willen kijken, check dan lekker aanstaande, wanneer is het, maandag weer mijn nieuwe Nederlandse video. Dan hoop ik je dan terug te zien op mijn kanaal. En in de tussentijd hou me lekker op socials in te gaten. Ik ben op Twitter heel erg actief. Ik ben op Instagram heel erg actief. Dus ik hoop je daar weer terug te zien. En voor nu wens ik je heel veel succes deze week. En tot snel. Doei!